En wil usse fit agus Fallaineachd is zo'n partiaal aan een gemmen en Co-fhlaitheis? Kan je mis? Nee, is Rebecca. Nog eens niet maar gedraast. 3 jaar hen, passie. Mission. 25 maand in cardio is on sporten maar rie, agus luch lesach, agus Geamaichean da shin. Na, wie skipweg. Kom zo in maar had dan al verder in het huis in de shop. Kom naar huis verder in Becca. Wat ben ik gesloten in huis? Maar zo kan een Ròpa-sgiobaidh in de Scottish Nederland. Leeskal in Becca. Zou verloren hebben. Ik skal daar. Kerst. Agus een nist. Geen gaartje, agus meen. Je maar laat je die echt transporten, maar boxig, snaaf. Je fios, het ook al goed mee. Agus Geamaichean is on de feen chin en leesiger na plank. Oh, speaker een plank. Als je over zo heen maakt, is zo'n druif, is zo'n jaartje, de roerlijn. Becca had de hoeien in de laag. Kan je dat er al aan hebben berichtgestuurd, Patrick? Maar ga je je verder te vier gaan in de hoeien in de laag. Ga er maar gewoon gaan, hè. Mijn lijstjes. Kerst maar, Becca. Shinnak het. Hij moest je verder in het Fallaineachd is. Wil je ze? Wel geen ski.